Vastgoedmagnaat Ton Hendricks ziet geen heil meer in investeren in Nijmegen. Liever gaat hij naar andere steden waar het bouwen van projecten een stuk makkelijker is. Ik heb een heleboel in die stad gedaan. Ik heb in deze stad miljoenen geïnvesteerd. Ik denk dat er weinig mensen in Nijmegen zijn, ondernemers geweest zijn, die zoveel aan het onroerend goed gedaan hebben. Maar vandaar heb ik vanmorgen gezegd, ik stop er gewoon mee. En er zijn steden genoeg. Maar ik heb over heel Nederland, de helft van mijn onroerend goed is in Nijmegen. En de andere helft zit in andere steden. Amsterdam, Rotterdam, Den Bosch, Weert, Tilburg. Daar heb ik heel veel woningen, winkels. En dan ga ik het daar zetten, waar het dan wat makkelijker is. Ik denk dat de gemeente wel blij is met mij. Maar dat de welstand, is daar een beetje huiverig voor. Maar ik ben niet bang voor de welstand. En de gemeente kan blij zijn met mij. Maar niet andersom. Ik heb wel een hart voor de stad. Ik heb heel veel geïnvesteerd hier. Maar als het zo moet, ik heb vanmorgen gezegd, ik stop ermee. En ik voorlopig doe ik dat er zeker. Ja. En hoe het nog verder gaat, er zijn nog een paar projecten die staan op stapel. Maar dat is met het ingewikkeld. Ik hoef helemaal niks meer. Niks meer. Ik ben met de kop van de Tweede Walstraat Vlaamse Gas bezig. En ik weet niet of ik daarmee doorga. Dat moet ik nog zien. En er is niemand in Nijmegen. Nou, en anders moeten ze maar komen. Iedereen zegt, ik wil het kopen. Laat ze maar komen. Maar ik zie ze niet. Maar het kost mij heel veel geld. Maar dat is nog niet het ergste. Wel veel ergernis. En dat wil ik niet meer. Dat is nog niet te min. Ik heb begrepen van het college dat de desbetreffende wethouder met mij in het gesprek aangaat om over deze materie te praten. Maar dit leeft niet bij mij alleen. Dit leeft ook bij architecten. Maar die architecten die hebben er toch enige reserve. Maar ik heb geen reserve, want ik hoef helemaal niks meer. En hun moeten ervoor leven. Ik hoef dat niet meer. Ik kan gisteren zeggen, ik stop ermee. En dan heb ik ook in Spanje gaan wonen. Maar dat doe ik alleen niet.